Die zou op 24 maart verrieden worden, maar waar doe allast vanwege frost. Jannik de Jong van de Gediek is het seizoen goed uiteenzet, maar winst in Balkbrug. Hier in Fries jet hij echt bij de favorieten, maar in de eerste heat gaat het mis. Nou, ik zei gewoon niks meer. En het wie midden in de bocht. Ik denk van, ik wist totaal niet meer waar ik wie. Ik denk, nou, laat maar gaan. Dus toen ging ik onderuit. En nou ja, toen weer het verhaal gebeurd. Een andere Frieske favoriet is Dirk Fabriek, mijn nummer 10. Krijgt als Jannik al 3 keer Ieper Nederlands kampioen. Met 2 tweede plakken en een oorwinning plaatst hij hem solide van de finale. Daarin verwacht hij een soort spanning, want de baan is zwier. De baan is net in optimale staat, Joert. Het proterrein wat de kracht van de voorbest is. En denk ik dat wie de start pakt, dat hij eigenlijk zo goed als won heeft. Jannik de Jong is nog net wist van de finale. In zijn tweede heat moet hij nog punten pakken, maar werkt hij onderuit. Snel springt er weer op zijn motor, pakt nog een tweede plak en moet hem nou via de B-finale plaatsen voor de grote A-finale. En daar had de tweede Frieske favoriet geen last van. Mijn nummer 11 is het de 22-jarige Jeffrey Woordman uit Watten, die hier zijn tweede heat op Riegen wint. En zag zet zijn seizoen dus heel goed uiteen. Ja, het is heel goed begonnen. Ik heb vandaag alle heats gewonnen. Ging redelijk makkelijk. 2 weken geleden in Balkbrug ging het ook fantastisch. Ja, het belooft een mooi jaar te worden. Ja, en hier in Fries best heel best uiteenzet, want alle heats wist gewoon te winnen. Ja, daar ben ik wel blij mee. Vorig jaar ging het een stuk minder. Dus het is een mooi begin. De finale bestaat dan uit 6 rieders, waarvan 2 komen matten uit de B-finale. En het worden 2 Friezen, want de winst gaat hier naar Henry van der Steen van Oudebeeld-Ziel. Krijgt voor Jannik de Jong, die dus op het nipperke het laatste finale plak pakt, terug tweede te worden. En het belooft een spannende finale te worden, met 4 Friezen en 2 Grenzers. Mark Stiekema van Stadskanaal en Randy Oldenziel nemen het op. Zien Jannik de Jong, Henry van der Steen, Dirk Fabriek en Jeffrey Woordman. Woordman in het midden, mijn nummer 11. Berucht om zijn snelle starts. Hij liet er hier wat tussenin te zitten, maar daar gaat het in hier een helemaal mis. Mijn Mark Stiekema vooraan en daarachter mijn Randy Oldenziel. Een zwiere crash. Ik had net zo'n hele beste start de eerste keer. En ik zou hem eerst terugzetten moeten om, maar ik zei die 2 jongens van binnenuit al rug uit shirt. En ik denk van nou, dit wordt de rit. Nou, dat gebeurde ik. Ja, dat ben je leuke dingen natuurlijk. Dat wens je hier net in. Maar ja, it's all in the game. That's racing. Huh? Randy Oldenziel van Stadskanaal stapt als eerste weer op en zal ik de finale op een nij start te kennen. Dat geldt net voor regerend Nederlands kampioen Mark Stiekema. Hij reikt naar het ziekenhuis en daar wordt een zwiere hartenskorting constateerd en een grote vleeswound. Dan dus nog 5 man in die finale. En in het midden, met de witte helm, is het op een nij Jeffrey Woordman die weer als beste door die eerste bocht komt. Wat is hij in een bloedvorm. En daarachter het gevecht om de tweede plak. Jannik de Jong in strijd met Dirk Fabriek, maar ook met Henry van der Steen. Dus de 4 Friezen binnen. Het is Randy Oldenziel, de man van de crash, die het op het 4e plak leidt. En voorin is Woordman superieur. Het is Jannik de Jong die het nog bij hem in de buurt komen kan. Die zal nog een onval plaatsen willen. Waar blijft Dirk Fabriek? Die is ingevjocht met Henry van der Steen. Maar het is Woordman die echt deze race van kop af aan vooraan leidt. En hier een hele mooie zege helpt. Hij wint de wedstrijd in Fries voor Jannik de Jong en voor Dirk Fabriek. En het 4e plak is voor Henry van der Steen. Elk jaar wordt het beter en beter. Ik word beter, het materiaal wordt beter, mijn team wordt beter. Ja, zo langzamerhand krijgen we steeds meer ervaring. Het is niet alleen een spelletje wat je op talent kan doen, maar je hebt ook echt ervaring nodig. Ja, zo langzamerhand komt dat bij iedereen steeds meer. Een compleet Fries podium. Jeffrey Woordman, Jannik de Jong en Dirk Fabriek.